Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Goedenavond, heren. Stel je eens even kort voor. Nou, mijn naam is Chris Arends. Voorzitter van de EK Goudwinde Kerkrade. Al meer als, volgens mij 20 jaar. Al meer als 45 jaar lid. En we hebben dit jaar het 75-jarig bestaan van onze vereniging. We hebben een feestcomité opgericht. Ja, is onze voorzitter. Ja, laat hem zich eens even voorstellen. Goedenavond. Goedenavond. Mijn naam is Arik Ramsma. Ik ben inderdaad benoemd tot voorzitter van het feestcomité 75 jaar Goudwinde. En tevens heb ik dan ook nog een rol als voorzitter van Sportvisserij Limburg. En vertegenwoordig ik Limburg op het nationale platform. Ja, maar buiten dat ben je ook nog werkzaam bij de gemeente volgens mij. Hè? Hoe combineer je dat allemaal, Arie? Ja, als je de pensioengerechte leeftijd hebt gehaald, dan komt het vaker voor dat mensen tijd tekort hebben. En voor mij mag een dag inderdaad ook wel 48 uur duren. 75 jaar EKH Goudwinde. En ja, voor de mensen die het nog niet weten, Chris, leg eens even uit, waar zitten die allemaal? Wij als EK Goudwinde, we zijn begonnen op de VVV-vijver in de Hambosweg. Hele kleine vijver. We hadden maximaal 12 leden. Want meer was niet mogelijk. We zijn begonnen met oude bamboehengels. Wie kan zich dat nog herinneren? Ja, ik. Oh, ja, kijk. Daarna is onze voorzitter Alice Pelser. Die was chauffeur van de burgemeester. Ja. En in die tijd reed hij naar Amsterdam in 6 uur. Nou, dat ging niet. Dus onderweg een beetje babbelen was altijd mogelijk. En toen kwam hij op een gegeven moment in gesprek. De Kasteelgracht, Erestein. Is dit mogelijk dat wij daar ook gebruik van kunnen maken? En na een paar weken, een paar maanden overleg, is dat gebeurd. Met één kleine probleempje. We hadden ook nog HSV Ons Genoegen, Rolduc. HSV Ons Genoegen was er niet, Rolduc. Ja. Die vijver werd afgezet met een net. Links en rechts, 2 verenigingen. Beneden bij Erestein, hè? Bij Erestein. Even voor duidelijkheid, ja. Je weet wat dat voor problemen geeft. Nee, ik zou het niet weten, maar goed, vertel verder. Hij vangt de vis. En ik zit aan de andere kant van het net en ik vang niks. Ja. Het eerste wat gezegd wordt, stroper, dat is mijn vis. Dus na een paar jaren is gelukkig het vijvercomplex op Rolduc vrijgekomen. En daar is Ons Genoegen heen vertrokken. Dat was één verhaal, maar ik wou eigenlijk van je horen, op welke wateren zitten jullie nu? Wij zitten nu op de wateren, dat is de VVV-vijver, Kasteel Erestein en de oude Roeienvijver. Maar als je lid bent van de EKH Goudwinde, mag je ook vissen op de Kranenweijer. Het Stuwmeer. Het Stuwmeer. Ja. Het enigste stuwmeer van Nederland. Ja, ik weet het. We hadden laatst Marco Kraal, die iedereen kent. Ja, van de Vis TV. Vis TV. Ja. Die had er nog nooit van gehoord. Ja. Arie heeft zich de moeite genomen en is met hem naar de Kranenweijer, het Stuwmeer, gegaan. Die Marco is nog met zo'n ogen te kijken. Chris, wat is tot nu toe al allemaal geweest in het kader van dat jubileum en wat staat er nog aan te komen? Daar zijn de mensen echt benieuwd naar. Dan moet ik even een papiertje erbij pakken. We zijn begonnen met 31 mei vissen met sterren. Ik moet zeggen, we hadden een prachtige winnaar. Leg even uit wat het betekent. Of wat het inhield. Dat was eigenlijk vissen met prominenten. Oké. Dus dat was onder andere Peter Dassen, Tim Weijers, Misha Winkels, Alexander Geerts, Rosie Wetzels. We waren met 14 prominenten hadden we. Van de kerkraden uitgenodigd. Die kregen allemaal van ons een buddy. Want ja, die mensen hadden nooit zelf gevist. Dus dan moet je iemand bij je zetten die vissen kan. Ja. En het ging erom wie het meeste gewicht van. En onze ex-voorzitter Bert Schiefeler had een prachtige prijs gemaakt. Want hij is beeldhouwer, kunstenaar. En die prijs hebben we uitgereikt op de hoeve van kasteel Erestein.
En de winnaar was Tim Weijers, want die had de zwaarste vis gevangen. Oh, doorgestoken kaart, toch? Ja, ik weet het niet. Ik was er zelf niet bij. Maar ik kan zeggen dat onze burgemeester, Petra, Ja. is 4e geworden. Nou, heeft ze toch niet verkeerd gedaan dan, hè? Ze had maar een half uur de tijd, zei ze van tevoren. Maar ze is volgens mij 3 uur gebleven. Even kijken naar Arie. Ja, ze was zo fantastisch, vond ze het. Alleen, het was een hele spannende dag. Nou, dat is toch... Want die dag was namelijk noodweer in Limburg afgemeld. Niet wetende dat. Juist. Ja. En wij begonnen om 2 uur met vissen. Maar we hebben tot 6 uur buiten gezeten, gezellig in de zon. Het was fantastisch. Ja. Nou, ik zat vanmiddag in Kerkrade. De buienrader zegt, er komt regen. Is niks gekomen. Helemaal niks. gelukkig. Ja. Daarna hebben we samen vissen met ouderen. Dat hebben we ieder jaar. Dat is een groep van Meander. Daar gaan we samen mee vissen. Wij zorgen dan weer voor het materiaal en de buddies dat die helpen. Dat was ook weer een fantastische dag. 7 juni hebben we een slootjesdag gehad van het IVN. Ja, kijk, dat vind ik nou altijd leuk voor die kids, hè? Ja. Vertel. Ze hadden zich, in het begin van de morgen was een beetje regen. Maar daarna hadden we fantastisch weer. De kinderen hebben zich fantastisch geamuseerd. Ze hebben in de beek met schepnetjes gezeten. En ze hadden een brempje gevangen. Een wat? Een brempje. Leg uit, wat is dat? Is een vis die leeft alleen maar in stromend water, helder stromend water. Dus in de beek. Is dit, misschien moet ik naar Arie toe, want Arie die beweegt zich ook op Limburgs en nationaal gebied. Is dat brempje nou hier uniek, dat in die beek zit? Of is dat langzaam met die beken allemaal helderder aan de worden? Ja, precies. Dat is het. Het is vrij uniek dat ze gezien worden. Zeer zeker als ze gevangen worden. Maar het is inderdaad, ingrediënten moeten zijn helder water. En helder stromend water. Dat is ook alweer, we weten allemaal hoe het water er vroeger uitzag. Ja, dat was... Toen wij begonnen met vissen. Ja. En dat is dus stukken verbeterd nu. En je ziet er wel de resultaten van. Dus dat sommige vissoorten, ook andere organismen, dat gaat de goede kant op. Kijk, dat was nou precies wat ik van jou wilde horen. Ja. Ik weet dat dat zo is, maar ik wou even de bevestigende antwoorden uit jouw mond horen. Chris, ga verder, we kunnen nog even door. 29 juni, dat is komende zondag. Daar hebben wij voor de leden van de EK Goudwinde de jubileumswedstrijd. Aha. En het belooft goed weer te worden, dat kan ik je vertellen. Ja, klopt. En, het wordt zo warm dat geen vis bijt. Nee, flauwekul. Nou, dat kan ik even vertellen. Afgelopen zondag hebben ze gevist op het Stuwmeer. Ja. 19 personen. En 3 man hebben vis gevangen. Dus ja, is te heet, hè? Is te heet. Ja. En nou hebben zich, even nadenken, 29 mensen aangemeld voor komende zondag. Dus ik ben benieuwd wat daar gevangen wordt. Maar Kasteelgracht en Stuwmeer zijn 2 verschillende wateren. Kun je niet van tevoren zeggen, dit gaat gebeuren. Nee. Dan hebben we nog op ons programma staan 9 juli, en dat is ook weer wat fantastisch. Vissen met jeugdhulp talent. Die komen met 21 kinderen. Ik ben gelukkig dat ik tot nu toe heb ik 17 vrijwilligers. En dan moet ik ze erbij zeggen, die mensen die moeten extra bedankt worden. Ja, ik geef ze meteen een applaus. Graag. Want ja. Probeer maar eens die mensen bij elkaar te krijgen. Probeer maar eens vrijwilligers te krijgen in het algemeen. Ja. En gelukkig kreeg ik vandaag het bericht, het wordt er 17. Oké. Dus, en even ook nog Sportvisserij Limburg. Andres Roville, dat is vis. Ja, mannetje van alles. Mannetje van alles, ja. Ja. En die heeft ook nog een viscoach gevonden die ook nog meekomt. Dus iedere hulp die we kunnen krijgen, daar staan wij om te springen. Goed. Chris Arets en Arie Gramsma, beide van EKH Goudwinde, waarbij Arie alleen nog maar lid is, Arie. Want jouw functie bij de Goudwinde is... Mijn is voorzitter van het comité, hè, van Beleef Kerkrade en het Water. Dan het feestcomité. Het feestcomité. En ja goed, ik had er geen keuze in.
ik werd zo benoemd. Dan moet ik wel even van tevoren erbij vertellen. Eigenlijk was het de bedoeling dat wij het 70-jarig zouden vieren. 70 jaar Goudwinde. Corona, ik weet al waar je naartoe gaat. Ja. En dat gebeurde toen. En toen hebben we gezegd van oké, 70 plus 1... we gaan door naar 75. En zodoende is dit ontstaan. En we hebben wel meteen gezegd van oké, dan gaan we er ook een hele feestzomer van maken. Ja, het 4 jaar de tijd, hè? Ja, precies. En dat is ook aardig gelukt, moet ik zeggen. Met medewerking onder andere van wat Chris al eerder zei, de vrijwilligers. Onontbeerlijk. Hulde voor deze mensen. En we hebben Sportvisserij Limburg, Sportvisserij Nederland. Als wij hulp nodig hebben, dan krijgen we die ook. Dat is op zich ook allemaal goed geregeld. En vandaar ook dat wij, omdat het er een feestje is, 12 juli... komt de viskaravaan in Kerkrade op bezoek. Leg even uit wat de viskaravaan is. Want visfanatiekers, fanatieke vissers, die weten dat... maar niet fanatieke vissers, die weten dat niet. Vertel. Nou, de viskaravaan is eigenlijk leuk voor... vissers, en dan heb ik het over jeugd. Hè? Jeugd tot 14 jaar. Wat is vissen? Wat houdt vissen in? Hoe voelt dat vissen? En dit wordt eigenlijk door middel van simulatieapparatuur... dat wordt opgezet rond de vijver. Dan kunnen kinderen en jeugdigen... die kunnen daar eens voelen van... hoe is het nou als ik een hengel in mijn handen heb... en ik heb een hele zware vis eraan. Dus geen fysieke hengel, maar simulatieapparatuur? Het is simulatieapparatuur, ja. Dat heb ik nog nooit gezien. Nee, maar daarom is het ook zo uniek. En er zijn die karavaan die gaat op verschillende plekken door Nederland. Is alleen in de maand juli, geloof ik. Uitzonderingen nog augustus. Maar dat is op zich niet zo spannend. Maar het gaat zich erom voor de jeugd te laten merken... wat houdt dat vissen nou precies in. Plus daarbij lopen er mensen rond die ook het gewone vissen... ook die kinderen dat bijbrengt. Dus die zeggen van, nou heb je dit gevoeld? Oké, weet je wat we gaan doen? We gaan ook eens een hengeltje uitgooien naar een kasteelgracht. En dan kun je zelf eens voelen, als je dan een beet krijgt... hoe moet je het doen? Hoe moet je visje onthaken? Je krijgt in principe een beetje... visles erbij. Ja, maar dat beet, dat heeft hij al gevoeld toch op de simulatieapparatuur? Ja, de simulatie wel. En dan... ja, ik bedenk het maar ter plekke, Arie. Ja, de jeugd kennende natuurlijk zetten ze hem op het zwaarste. Oké. Nee, maar het gebeurt allemaal onder begeleiding. Er komen enkele mensen mee van Sportvisserij Nederland... en ook van Sportvisserij Limburg. En die jeugdleden die worden ook optimaal worden ze, begeleid. En je kunt je opgeven voor de viskaravaan. En, waar moeten ze daarvoor zijn? Dan moeten ze op de website van Sportvisserij Nederland... daar kunnen zij zich opgeven. En dan kunnen ze kiezen voor de viskaravaan in Kerkrade. Dus ik denk dat als je viskaravaan intoetst... dat je automatisch op die website van... heel gemakkelijk ingeleid. Ja, en dan moet je gegevens ingeven. En dan... kijk, en vol is vol. Ja. Hoeveel kunnen we maximaal dat is een hele goeie. Ik dacht iets van 150. Maar het is even een... Hebben die 150 simulatieapparaten? Nee, maar het is, zoveel kinderen kun je wel gebruiken binnen een paar uur. Oké. Het staat om 8:30, dacht ik. Ja. Tot 2 uur 's middags. En kijk, en dan heb je dus... Ja, goed, je kunt echt fysiek zelf vissen. En je kunt via de viskaravaan heel veel info krijgen. Arie, je was nog even aan het woord over de visserij op, laten we zeggen, hobbygebied in Nederland, hè? Ja. Vertel. Ja, oké. Het hobbygebied, de visserij. U heeft het van tevoren al aangegeven. U is thuis, hè? Ja, oké. Ik zal het niet meer doen. Maar je had het al eerder aangegeven. Hè? We hebben het over de bamboestok gehad. We hebben het over de ontwikkeling van de materialen gehad. Maar er komt natuurlijk nog veel meer bij kijken... bij het hele hengelsportgebeuren. De spelregeltjes zijn wel dusdanig veranderd... dat het in principe veel strenger is als vroeger. Heel goed opgelet. Dierenwelzijn staat heel hoog in de vaandel. En dat wordt tegenwoordig ook al uitgedragen... in de vislessen die wat gegeven worden... wordt georganiseerd vanuit Sportvisserij Nederland... Sportvisserij Limburg. En dan ook daar zijn weer vrijwilligers bij de verenigingen worden weggehaald... voor die lessen te kunnen geven. Die worden daarvoor opgeleid. Je hebt het nou over lessen op de lagere school? Op de lagere school, in groepje 7 en 8. Ja. En nou goed, dat is, ik ben zelf een paar keer nu erbij geweest.
hoe ze Ik zie jou glunderen. Wat gebeurt er dan? Vertel. Ik word heel blij hiervan. En waarom? Omdat het de kinderen heel erg interesseert. Een leidinggevende van de school die heeft geen enkele keer een waarschuwing moeten geven van bed en stil, ga zitten of wat dan ook. Open mond. Het was een hele andere wereld voor die kinderen open. Nee, maar dat kan ik me voorstellen als jij voor de klas staat. Ja. Nee, ook. Nou, ik was als toehoorder erbij. Okay. Maar het zijn onze mensen van Sportvisserij Limburg in dit geval die dat doen. Ja. Meestal hebben we ook een BOA erbij, een BOA 2, domein 2. Dat zijn mensen die gespecialiseerd zijn in de visserijwet. Ja. En dan worden de kinderen ook meteen ermee geconfronteerd van... luister, je kunt wel vissen, maar je moet je wel houden aan hele strenge spelregeltjes. En je moet die papiertjes moet je hebben. Die papiertjes moet je hebben, ja, klopt. En dat wordt al heel jong wordt dat bijgebracht. Nou, laten we toch even kort daarop ingaan. Hè? Ja. Nou zit de jeugd te luisteren en denkt van... nou, ik zou wel graag eens een keer willen gaan vissen. Wat moet je dan aan papiertjes hebben, minimaal? Nou, het is het beste voor je bij een vereniging aan te melden. Op dat moment krijg je een voorlopig lidmaatschap. En op het moment dat die tijd van het voorlopig lidmaatschap... dan vraagt de vereniging de vispas aan. De vispas kan een grote vispas zijn... maar het kan ook de jeugdvispas zijn. Ook die vispas, dat is gewoon net een kaartje als een ID. Ja. Als een ID. Ja. Nou, en daar staan jouw gegevens op. Dan sta je geregistreerd. Nou, en dan mag jij vissen bij die vereniging waar jij lid bent. Of in de wateren van Sportvisserij Limburg. Mm-hmm. En als je de grote, of laten we zeggen de grote visvergunning, heette dat vroeger. Ja. Dan heb je dus de uitgebreide kaart. Hè, Ja. En dan mag je op bepaalde wateren in heel Nederland vissen. Ja, staat precies op. En dan tegenwoordig is het is al heel modern. Op de telefoon heb je de vissers-app. Digitaal. En dat is het digitaal. Nou, je klikt erop waar je bent. Op dat moment krijg je een kleurtje. Je zegt, nou, ik noem maar wat, bij Goudwinde. Ja. Aan de Kasteelgracht. Je klikt erop. Nou, dan staat er meteen, je bent hier bij het water. Dat is eigendom van Goudwinde. Hier heb je aan die en die spelregeltjes te houden. En ben jij nou lid van een andere vereniging... en je doet dat op die app... dan mag je dat niet vissen. Ja. Of je moet een dagkaart kopen. Ja. Ongelooflijk, hè, Chris? Wij hebben nog meegemaakt dat wij moesten uitzoeken van kilometerpaal zoveel tot kilometerpaal zoveel. En 100 meter daarna mocht je niet meer vissen. Dan had je de grote vispas, de kleine vispas, dan weet ik wat allemaal. Ja, akte heette het toen. Akte, hè? ja. De grote visakte, de kleine visakte. Postkantoor kon je die kopen. Ja. Trouwens, even terugkomen op de jeugd. Je kunt online de jeugdvispas aanvragen. Mm-hmm. Is die gratis. Kijk eens aan. Hey, kan. Ja, dat vind ik, Arie, dat vind ik toch aanvullende informatie wat Chris daar geeft. Maar wij vullen elkaar altijd aan. Altijd. Nee, maar dat is iets van de laatste jaren. Je kunt online een jeugdvispas aanvragen en die is gratis. Goed, we gaan weer even terug naar dat jubileum, want er staat nog meer te gebeuren, hè? Vertel. Ja, we hebben Ja, zegt Chris, ja. we hebben nog één hele grote evenement. Ja. Dat is 11 oktober hebben wij onze feestavond. 11 oktober, ja. En die houden wij op de markt. Op de markt, het is nog niet, de locatie is nog niet bekend? Jawel. Jawel. Wij zijn sportvisserij. Dan Waar moet ga je je het houden? Ja, dan moet je in een sportcafé zijn, toch? Dan moet je een sportcafé zijn. En wat is dat? Op de markt. De aftrap. De aftrap. Ja, dat Juist. wou ik even als inkomen. ja, dat dacht ik maar. Ja. Wij zitten sowieso met vermoedelijk 200 deelnemers die op de feestavond komen. Dus we hebben wel een ruimte nodig. Arie, jij wou eigenlijk het laatste woord nemen, maar Chris krijgt dadelijk als jubileur zijn laatste woord. Maar zeg het maar. Ja, ik wil het toch nog een woordje richten richting EKH Goudwinde en haar vrijwilligers. En ook Beleef Kerkrade. Wij hebben samengezeten. We hebben gezegd van oké, we hebben een feestje. Een feestje is heel gemakkelijk te organiseren. Nee, wat gaan we doen? We gaan ook proberen het publiek erbij te betrekken. En in dit geval was onze aandacht hoofdzakelijk gericht op de jeugd. En we hebben getracht voor het dusdanig in elkaar te zetten... voor de jeugd ook naar de waterkant te krijgen. En daarom ook de noemer Beleef Kerkrade aan het water. En bij deze wil ik sowieso Beleef Kerkrade heel hartelijk danken voor de hulp wat ze hebben gegeven. Datzelfde geldt voor Sportvisserij Limburg. Het faciliteren van bepaalde onderdelen die wat wij hebben gedaan.
En vooral ook weer de vrijwilligers van EKH Goudwinde. Want zonder hun was het eigenlijk nooit gelukt. Zijn er nog sponsoren bij betrokken geweest? Nee, in dit geval zijn geen sponsoren erbij. We hebben alles op eigen kracht gedaan. En nou goed, misschien dat Chris daar iets over kan zeggen. Daar ga ik dan niet over. Mij ging het om de organisatie. Die organisatie is goed verlopen. Geen incidenten geweest. Iedereen is met een tevreden gevoel naar huis gegaan. En dan kunnen wij alleen maar tegen elkaar zeggen... het was goed zo. We hebben het op deze wijze goed voor elkaar. Chris, jij als jubileus, 45 jaar, ben je toch ook een jubileus ongeveer, hè? Ja, ongeveer. Woont ze nog jetzt daar? Wij zijn als bestuur, leden, commissie, wedstrijdcommissie... 100% tevreden zoals het nu gelopen is. Het feestcomité heeft zijn werk 100% gedaan. En dan moet ik ook bij je zeggen weer... de dank aan Beleef Kerkrade. Dank aan Arie. En Arie. Wat dacht je van hem? Hij wist niet dat hij voorzitter werd. Oké. Nou, maar dan toch bedankt. Met de eerste vergadering zaten we bij elkaar. Ik heb gezegd, ik ben de voorzitter van de vereniging. Dit is het feestcomité. En Arie, jij bent de voorzitter van het feestcomité. Oké. Ja, maar, sorry, eenstemmig. Nou, de laatste woorden van jou naar al die leden toe. En vooral ook, hou de brievenbus in de gaten, mensen, voor die uitnodiging Die straks. uitnodiging die komt, iedereen krijgt die. En ik hoop dat iedereen over 25 jaar er weer is. Oeh, ja, laten we dat... Met die nieuwe jeugdleden, want je hoorde nog 29 nieuwe jeugdleden. Juist, dat vertelde hij vandaag voor aanvang van de uitzending. Dat er 29 nieuwe jeugdleden erbij gekregen. Nou, applausje. Dus ik zou zeggen, bedankt ook het feestcomité en de hele vereniging. Nou, daar ga ik er nou voor, hè, en dat zijn de laatste woorden die we dan erover zeggen. Daar ga ik er nou voor dat die 2975 zouden moeten worden. Want dat is dan een mooi getal voor het jubileum wat jullie hebben. Dat jullie 75 jeugdleden mogen krijgen. En het maakt niet uit, hè. Het mag uit heel Parkstad komen, hè. Dus of je nou in Landgraaf woont of in Schinveld. Nou ja, goed, maakt niet uit. Maakt niet uit waar je vandaan komt. Je kunt lid worden bij de Goudwinde. Je weet ze te vinden, hè? EKH Goudwinde. Goed, mannen. Dan ga ik toch afsluiten in het plat. Waar we niet sluiten, allemaal af in het plat. Ja. Bedankt voor de komst naar de studio. Adie en hou die vrije, wa. Ja, Tom. Adie, wa. Adie, wa. Adie.